In een stormachtige zuidwestenwind verbeidden op de Amsterdamse luchthaven Schiphol koningin Juliana en prinses Beatrix de komst van de regeringsdakota, waarmee groothertogin Charlotte van Luxemburg en haar gemaal prins Felix arriveerden voor een 4-daags bezoek aan Nederland. De ontvangst had een zeer hartelijk karakter. Na het welkom van koningin Juliana volgde de begroeting door prinses Beatrix. Vervolgens inspecteerde de Luxemburgse vorstin samen met koningin Juliana de erewacht van de Limburgse jagers. Nadat de erediensten en het gevolg aan de hoge gasten waren voorgesteld, begaf het gezelschap zich via een speciaal voor deze gelegenheid gebouwde statietrap naar het Schiphol restaurant, waar tal van autoriteiten ter begroeting bijeen waren. Ten gevolge van een keelaandoening was prins Bernhard verhinderd de ontvangst bij te wonen.